Een hapje eten in de Bonifatiuskapel voor de sponsoren van de Admiraliteitsdagen. Ze krijgen een verproken van The Night of the Praams en worden samen jaren van haar inzet. Mij troch deze groep is het festival het hele weekend vergeestdagonkelijk. Die 224 sponsoren die zwaarden ervoor dat ieder mensen uit Dokkum en de regio gewoon dat het gratis toegankelijk bloot. Dat is prachtig om dat te organiseren en om de sponsoren te bedanken voor hun bijdrage aan het evenement. Je krijgt samenhang en dat hartstikke nodig, want dat ik het zei, is alles gratis voor iedereen. Ja, dan had sponsoren nodig en die moest ik even in de watten lezen en dat kwam er even spreken en dan was ze enthousiast. Want ik ben over de eerste keer, maar dit is echt uniek wat je mij maakt. Ja, fantastisch. Goed georganiseerd, lekker eten, een prachtige omgeving. We hebben net kipsaté gehad en hamburger en lekkere hapjes. De drankjes ook. De drankjes zijn ook lekker. Ja, heerlijk. Ja. Ik denk dat het voor ons hartstikke belangrijk is überhaupt dat dit soort culturele dingen gebeuren. En niet alleen dat je sponsors bij ons hebt, bij de club of bij onze clubs. Maar ook dat je wat terug doet voor de bedrijven en daaromheen. En dit zijn natuurlijk fantastische momenten voor iedereen. En deze omgeving is belangrijk. Dus het is mooi dat we dit soort dingen kunnen doen en ook ons steentje kunnen bijdragen. Dit heb ik nog nooit eerder meegemaakt. Dus, het is allemaal heel erg laagdrempelig of zo. En iedereen kletst lekker met elkaar. En goede sfeer. Dus het is spannend. Het is even wat oorzaak voetbal. Dat de sponsoren het gevoel hebben dat we dit als regio en als Dokkum gewoon deel zetten, de Admiraliteitsdagen. Als ze dat met zo'n tevreden gevoel dat we dit met snel doen, dan heb ik een heel goed weekend. Een hapje en een drankje, even lekker kletsen en dan gaan we straks die kant op. De muziek. Ja. Want de buik zit nog net vol. Nee, nog niet. Kan nog meer bij.